En waar wit. En dan moet ze verslaggever op visite. Mij een Friese artiest. Best altijd zo actief, maar het want ik heb het idee dat ja, het algemeen op dit tijdstip thuiskomt uit de Brabantse of ik weet net West hier op treedt. Ja, normaal wel. En ik zei normaal wil ik rond de tijdstip het huis uitskopt, steeds maar. Maar nou ben we correct hier binnen in Mantrum. Ja, het is wel, ik voel me eigenlijk hartstikke fit. Ja. Op 31 december wordt al jaren de Friese Top 100 uitgestuurd bij Omroep Friesland. Op basis van 60.000 stemmen kun je dan wel stellen dat Friese muziek populair is. De omroep draait deze week op de radio alleen nog maar Friestalige muziek. Hoe zit dat eigenlijk bij orenregionale stewards? Ja, bij Brabant weet ik dat een beetje een keuswest heeft op een gegeven moment om er al je Brabantse artiesten uit te gooien. Behalve dan Guus Meeuwis, maar ja, dat is gewoon een nationale artiest natuurlijk. En dat men toch de regiomuziek wat lezen liet. Omdat het publiek het net zo waardeert misschien. Dus ik heb wel jet van commerciële markttechnische keuzes die het regiostation besluiten doen om de regionale muziek eruit te gooien. Dat is natuurlijk heel jammer. Applaus! Ik ben ze boven hoor, ik wekker. Even een vreetje. Ben nou wekker boven? De postercoaster Wim Brons onderwijs mij Jelle B. Voor een aantal huiskemerconcerten in de rand van de Friese muziekweek. Ja, Hey, wat hebben we voor het ontbijt straks, Wim? Te krijgen met mist. Op grondplakken kunnen niet veel dicht wezen, wat toch het zicht van autobestuurders min is. Op grondplakken is het zicht tussen de 100. Als de Friese muziek dan zo populair is, waarom draait de omroep net alle dagen alleen nog maar Friestalig? We hebben 24 uur in de loft. We van een heel soort uren trouwens wol mij non-stop Friestalige muziek. Maar het zou te behind worden als we de hele weken, of alle weken van het jaar bedoel ik, alleen maar Friestalige muziek draaien. Oerdijs in uw normale programmering hebben ik de nodige Nederlandstalige en internationale muziek. Ja. Omroep Friesland, is het maar. Joehoe, goeiemorgen. Joehoe, de vosjes. De buurvrouw is wel dus. Maar ja, die heeft geen poster. Ik heb wel een trap, maar ja. Oh, is dat de buren? Ben dat de buren? Oh, dus is wel voort inderdaad. Bij Elzinga, auto's keren. En dan de weg opdraaien, de liek rechts en dan ben je Hitmix. Ja, de Hitmix in de Friese muziekweek bij Omroep Friesland op de radio. Jan Tekstra die zongt een bekende Friese Top 100 hit. Maar net op de echte melodie, maar op de melodie van een oren Friese hit. Herken de melodie en herken de tekst. Hitmix@omroepfriesland.nl. Had een vermogen kost al dat bier in mijn blaas. En loof wat leeg je weer betel je man toch net zo dwaas. Hitmix@omroepfriesland.nl. Hoe uniek is het dat er zo volle muzikale activiteit in Friesland is, in het Fries? Van Utrecht jongen. Nou ja, het is wel uniek is het sowieso, vind ik. Het feit dat een provincie zo trots is op haar eigen repertoire. Ik wil echt wel jaren dat bijvoorbeeld die weken die op Omroep Friesland draait, worden speciaal voor de Friese muziek, die worden dus echt bot beluisteren en zeer enthousiast ontvangen. En dat zei het wel wat, hoe mensen, hoe grutskes ze binnen op hun eigen repertoire. Nou, zo wat. Bij de receptie. En die is daar. Oké. Maar wat vreeg je? Is Liesbeth de Vos, is die direct? Liesbeth de Vos. In de kantine zelfs. Nou, dan gaan we daar naartoe. Goedemorgen. We kwamen voor Liesbeth. Wij komen. Wie die lekker bij me thuis bent? Ja. Oh? Maar dan lijst nog te slepen of? Nee, dat ben ik onderwijs hierin. Wij zien de poster in de krant en mijn zoontje die is helemaal gek van Pieter Wilkens. Dus ja, daarom hebben we min of meer een mailtje gestuurd. En die heeft dezelfde hoop op Pieter Wilkens, op de hoenekop. Pieter Wilkens. Maar nou hebben we Jelle B en die komt speciaal voor mij. Nou, dat is helemaal super. Is dat Lammert? Is dat Lammert? Dit is Lammert. Lammert zelf is een ekke en Lammert is fan van de hoenekop. Ik ben geen hartschierer. Ik ben geen horlogemaker. Ik ben geen gynaecoloog. Ik ben geen koekjebakker. Maar ik ben een roeghouwer, een rouwdag. Nou ja, we hebben natuurlijk ook de jongeren hebben twee geweldige uithangborden. Die twee in de hoenekop. Nou ja, die brengen het natuurlijk om bij
dat is een groep van 12 tot en mij, of nou jonger misschien nog wel tot en mij 30. Die vindt sowieso de Hoenekop fantastisch. Nou, dat is een hele... die pikken een hele generatie mee. Dat is geweldig. Het is bekend dat die twee in het begin wel twijfelen had of ze het wel in het Fries doen moesten. Vanwege het landelijke succes. Sluit het in het oor uit. Misschien dat sommigen bang zijn dat ze een bepaald stempel opdruk krijgen van oh, dat is een Frieske artiest. Ja, misschien dat dat jeder komt als je iets Nederlandstaligs jongen wat je mij een enorm accent doggen, dan dat je, wie zo spreken, het goed in het Fries doggen en goed in het Nederlands. Een kop kan absoluut om mij boeten Friesland. Ondanks dat mensen denken van ja, maar dit is typisch Fries. Nee, dat maakt het correct heel mooi. Maar toch een mooie uitvoering en maakt het misschien ook wel wat grutter dan dat het is. Het is mooi een beetje theatraliteit, maar er best wel in. Dat hebben die jongens in. En dan komt het hier. En dan zit je raas nog eens door de stad. Nee, nou hier. Nee, dat geloof ik echt. En dan denk je, hé, heb ik nou de hoenekop? Ja, ik heb de hoenekop. Dat draaien ze hier in het winkelcentrum. Het kan. Heel november, boeten is het koud. Daar zien twee mensen zijn 18 jaar oud. Hij zei je haar, dat er van de hoofd. Dood is alles voor mij. Ja, ik voel echt wel toen ik het just roer zette hier. Ik dacht van ja, in het Fries, ja, ik heb het al. Net meer mij wil ik zeggen, maar ja, dat toch wel iets mij die fut als het Fries is. Absoluut, dat jou ook eerlijk daar. Maar in het Nederlands, het komt misschien omdat ze in het Nederlands echt zo mooi binnen. Toch? Zo'n troubadour is Jelle B. is een hartstikke energieke jonge vent. Treedt ontzettend zo wat op. Nou, het zou leuk zijn dat hij een paar leuke Friestalige hits ziet die wij hier zo draaien kunnen. De hele week nog op de radio de Frieske Muziekwieken. Maar sneunte midje de uittrap van de Frieske Top 100.